De brand bruts justerjoen om 10 uur uit in deze stal. Er stien 1200 geiten en 3 hinders in. Door de grote reekontwikkeling gang alle hinders in de helft van de geiten deer. De brandwacht zei dat de brand hem heel hard uitbreidde. In de middelste stal is brand ontstaan. Dat heeft zich vrij snel uitgebreid. Het was ook vrij snel onder controle. Om 10 uur was de melding van eerste middelbrand. Nou, vrij gauw is grote brand gemaakt en om 11:15 was de brandmeester. Dus ja, de vuurbelasting in de stal is hoog geweest, waardoor de brand zich vrij snel heeft uitgebreid. De brand is na alle gedachten ontstaan door deze shovel die in de stal stier. De boer zette netje in steen het vuur alles op alles om zijn besten nog te redden. Hij rekte daarbij liep wel zelfs slim verwoenen. Met zware brandwonden leidt er in kritieke tas staan in het ziekenhuis van Greens. Buurtbewoners binnen bootskrokken van de brand. Een aantal van haren die justerjoen naar de plaats om de familie bij te staan en zo volle mogelijk besten nog te redden. Hebben we een hekker dan hier? Ik van de morgen kwamen een soort mensen weer naar de geitenburgerij om met elkaar te praten. Nou, dat was een hele chaos, er was wat nog een en zo. En toen looi die jongen, die looi daar helemaal weer verschrikkelijk geworden. Ja, dan ben je er eerst al. Wat kon jullie ervan? Nou ja, we zijn het rechts maar de geiten begonnen te zeggen wat. Er waren een geiten en die moesten eruit, we hebben ze eruit halen. En die koesten was ik net, want de skolden die brandden er al. Dat we hadden er een 500 hebben we eruit halen. Nou, het eerste wat wij dienen als burden zijn dat het nog op een gegeven ogenblik dat we die geiten al binnen gaastek zijn te krijgen. Want zo alles als je in de optiek omdraagt al, dus die hebben we al weer op hand. Er wordt op het stuit zocht naar het tijdelijk onderdak van de geiten die de brand nu hebben hebben. Hoe dat komt met de geitenhouderij zelfs is nog net bekend.